Hey, maar dit wordt een bloemenoase voor de bijen? Hier is nog allemaal bloemen, op allemaal verschillende momenten zeegt het in. Gaas is natuurlijk een eeuwige vijand, wat overhoekert alles. Ja. Ja goed, daar heb ik een kleine en grote assistenten voor. Dit hebben de keeper in het najaar hebben hier gestaan. En hier zullen wel weer allerlei bloempjes tussendoor goed komen. Trouwens, nog even, dat bord, wat duidt dat door? Zit er een verhaal aan? Vast? Nou, in principe alleen maar, ik was over hier, ik was bij de klant bezig. Ja, want En hij zei van dat bord, daar kan ik niks mee, gooi het bord maar weg. Ik vond het zo met dat bord weg te gooien, het heeft 4 jaar op in een opslag gelegen. En toen gingen we het hier maken. En toen hebben we nog even dat bord eigenlijk zo. En ik denk, oh weet je wat, ik zet het hier neer, dat is grappig goed. Niet op, wat we niet doorrijden, wat op zich heel grappig was. Ik denk dat zo allerlei fietsers zo goed stoppen en foto's maken en waardoor gewoon. En we begrepen niet wat er aan de hand was, totdat mijn vrouw op een gegeven moment schakelde. Maar die zeggen allemaal, kijk eens wat ik vandaag gefietst heb op een gegeven moment, wie verder niet meer geweest. Dus dat is echt zo vast selfieplaats. Een selfieplaats. En als ze hier dan toch stoppen, dan is er al gauw iets van, ontstaat er al gauw iets van kruisbestuiving richting imkerij. Nou, kruisbestuiving is het grote toverwoord natuurlijk. Dus dat zoek ik constant op. Ook met de gemeente en dergelijke, en alle partijen die me hier kennen binnen, die probeer ik eraan te betrekken. En ook mensen die hier langskomen. Ik bedoel, die dame wat hier nu echt ergens rondliep, die kwamen ook toevallig op de Bonnefoy en dan word ik gezellig over de bier en alles. En dan gaan we praten, zeg maar, dan ga ik bij de prootstoel zitten. Daar is weinig problemen mee volgens mij, met op de prootstoel te kroepen. Nee, dat moet je gaan. Maar Dix is van, de best op verschillende tijdstippen ga je ze inzaaien. Dus daar is eigenlijk... altijd is er iets te horen. Voor de bijen. Ja. Kijk, nu hebben we de bijen een makkelijke tijd. Dat vertel ik zo. Oh. Nu hebben we de bijen een makkelijke tijd. De fruitbleuten, achter is fluiten, dus overal perenbloemen. Ze hebben dit jaar gelukkig niet gespoord op de perenbloemen. Hier is dus ook een bijenkastje staan. De cameraman weer een meester gestoken trouwens. Dus maar dat is een wits. Dat is echt hoor. Gewoon rustig bewegen, rustig blijven met. Maar wat is het verhaal dan van... Nou, deze heeft meegedaan in een bloemencorso in Groningen. En die heeft meegedaan door, en op een gegeven moment hadden ze geplaatst, maar vuur, die stond bij mensen in de weg. En dus ik kwam op een gegeven moment tegen een van de bijengroep van, wilt iemand hem hebben, morgen afhalen. Dus met mijn zoon zijn we 's morgens in de auto gestapt, we zijn met de aanwagen naar Groningen gereden, want ik vond hem gewoon leuk. En het idee hierachter was eigenlijk van, om er iets mee te maken dat kinderen erin kunnen gewoon zitten en spelletjes doen en dergelijke. Alleen, het nadeel is, mensen durven er niet in te gaan, want al die kinderen denken dat er zo'n grote bijen in leven of zoiets. Die zijn een enorme koop. Dus zijn we nu maar gewoon een beetje gebroken als opslag voor een stukje huien en zo gaat. Dat ruig ligt. Dat ruig ligt. Okay. Ja, dus hier overal doe het hout, hè? Dat is ook wel voor allerlei soorten beesten, insecten, egeltjes. Een groot insectenhotel. Oh, egeltjes die pakken ze dan en passant ook nog mee? Ja, zeker, zeker. Ja, we hebben... Wat is dit? Wat zie je dat voor struik? Dat zijn kroesberen. En die hoor je, dat zijn olijfvogels in dit. Hier hebben de verkers gestaan hiervoor. Dit is het is een slaakveld wat ze achterlaten. Dan begint nu weer alles van alles goed te lopen en nu binnenkort ga ik dit weer even recht egaliseren. En dan zeg ik dit weer in en dit wordt er weer één oppervlakte met bloemen weer dat heet. Ik heb dat nu laten liggen, want het heeft geen zin om voor de winter grijs te gaan egaliseren, want dan maken ze alleen maar modder en onkruid. Maar hier hebben de verkers gestaan en dadelijk komen er weer bloemen. Die bloemen die sterven af. En dan met die bloemen uitgebeurd zijn, komen de verkers hier weer op. Die eten weer de restanten van die bloemen eten die weer op. Ja, dus een grote kringloop. Maar wat is er nou, want ik vertelde eerder al dat de verkenstractor, dat begonnen is als een kunstproject, hè, Limburgs Museum. Maar wat is er van dat kunstproject geworden dan? Nou, de kunstenaar kwam hier. Oh, kijk nou toch. Hey. De kunstenaar kwam hier. En zo wat hier allemaal gebeurde. En hij zei van, maar dit is fantastisch, dit is wie je bedoelt hij. Dit ding gaat helemaal nergens meer hier, dit blijft hier staan. Leeft hij goed, dat ding mocht ze hebben. En dat was eigenlijk het ganse verhaal erachter. Dus het zijn eindbestemming heel bereik onverwacht. En ja, dit zijn niet meer de eerste verkers. Nee, want ik zei dat het is een boer die hij continu voor... Nee, ik zorg je zelf voor, hè. Oké. Dus dat is vooral nog leuk zo dadelijk, maar het zit er wel rotzooi maar goed. Dit is ham en burger. Ham en burger. We hebben hier voor spek en lap gehad en been en ham.
Wat kun je nog? Balk en brei? Nou, bij deze. Nee, maar er zijn ook een rijen. Kinderen komen hier naartoe met elders en oh, wat leuk, verkers en dit en dat. En wie oud zijn ze en wie oud weren ze? Nou, niet oud, want het is gewoon een diep gezin. En dat is natuurlijk jammer, dat is zielig. Van die kindjes ook? Algemeen, dat is zielig voor de beestjes. Ja. De eigen beestjes, die knuffels elke dag, die ijs en dan gaan ze dan opeten. Dat is bruut. Ja, mijn eerste vraag is altijd, zit je vegetariër? En als mensen dan ja zeggen, ja, dan hebben ze gelijk. Dan is dat zielig. Maar binnen nemen zegt ja, want de meeste mensen zeggen vegetariër. En dan zeg ik helemaal die beesten wat je elke dag eet, die hebben misschien nog wel nooit zonlicht gezien. Die hebben niet het fijnste leven gehad, denk ik. Deze beesten die zijn de hele dag boeten, die krijgen het lekkerste van het lekkerste eten, krijgen die. Dat zijn mijn elders. Wat leuk. Ja, die komen elke dag even neverieën. Dus die zien nou weer een extra stukje trotser op zich? Uiteraard. Daar waren ze al, maar dat groeit alleen verder. Nee, maar die... Maar wie stond als mensen nou iemand bovenaan de voedselketen? Dus, heb je hier vlees? Ik heb hier een stukje vlees, ja. Lekkere vlees is dit geen nooit meer krijgen. En eerlijke vlees ook niet. Want wat deze werkers eten, dat zal ze zien, ik zal ze even eten geven zo. Dus voor de man met geluidseffecten die hele leuke dingen doen. Maar de werkers die kregen de restanten van het voedsel wat overbleef van de lokale supermarkt. Dus het brood, groente en fruit. Wat overbleef van de supermarkt is het voer voor de werkers. Zoals ik al zei, het wordt alleen maar leuker. De kringloop wordt alleen maar groter. Kijk, het doet vaak door het pien. Die eten alles? Nagenoeg alles. Geen knollen, geen prei, een paar dingen niet. Uien niet, maar verder eigenlijk gooi je maar alles. Wat ze niet eten, laten ze liggen. En dan wordt weer compost. En dat vrij ze honger en dan hebben we extra compost. En waar bewaren ze het voer? In die tonnen, bij die stapels. Kunt ze dat misschien even demonstreren? Want zei ze net dat het dan voor de geluidseffecten leuk is. Ik ben reuze benieuwd. Ik vind dat al leuk. Nou kijk, dan hebben ze af en toe voor die dingen. Ik snap een hoop spreekwoorden in één keer. Ten eerste pikorde. Ik snap hoe er vanaf komt. Keeper die pikken elkaar op wem is de beste. Maar ik huur mezelf ook nog tegen de werkers zeggen, doe niet zo werkersachtig. Dan denk ik, wacht even, het zijn werkers. Maar ja, dat zijn werkers. Goh, wat een leven. En wat voor merk is dit? Bonte Bentheimers. Bonte Bentheimers. En nog niet te veel verder voor, want heel veel antwoorden krijg ik dan niet op geven. Ja, maar dat is... Hier is ze. Geen uien wat ze niet lusten. Maar dat gooi ik hier neer en ook prei gooi ik hier neer. En dat gaat weer ongewerkt weer. En dan wordt compost. En dus hier kijk allerlei, dat zal ik weet niet zeggen, maar dit is Phacelia. Dat is een bloemke, er komen heel mooie paarse bloemen komen er op een gegeven moment aan. Dat heeft hier vorig jaar gestaan, de werkers hebben hiervan gegeten, maar de zuurtjes zijn gevallen. Dus hier begint nu van nature alweer een tweede ronde te bloeien dadelijk aan bloemetjes en plantjes. En dat vinden die bijen wel fijn? Dat is wel voer voor de bijen en daar begon ze het allemaal mee natuurlijk. Ik kan me voorstellen dat een werkdag bij dich niet echt 9 tot 5 is. Nee, maar wat mooier is dit vandaag. Nou! Ik denk dat ik het mooiste beroep van de wereld heb. Ik bedoel, mijn werkdag is ook de beesten verzorgen. En ook de kiepjes. Kijk, ik heb een webshop op een gegeven moment die draait vrij veel. Dus in mijn werkdag bestel ook een deel pakketjes inpakken en alles. Maar ook vandaag stap ik weer in de auto en moet ik een hoop biervolk gewoon controleren en verzorgen en dergelijke. En dan stond ik op de mooiste plekjes tussen velden en herkenbos eigenlijk. Dan stond ik dan met mijn bierkast helemaal blij te zien. Ja, wat wilde een mens nog meer? En hij had ook nog 10 euro voor die gezin? Ja, maar mijn zoon gaat eigenlijk bijna alles gaat er altijd in mee, letterlijk en figuurlijk. Je weet dat heel leuk om mee te gaan. Gisteren zijn we toevallig ergens in Maastricht geweest. Dat ging weer over het valkeniersverhaal. En dan gaan we ergens heen en dan zitten we de hele dag tussen allerlei roofvogels en alles. En hij vindt dat net zo fantastisch als en ga je zich die valkeniersopleiding doen voor een stukje ongediertebestrijding bijvoorbeeld? Nee, puur educatie. Nee, ongedierte, dan ga je richting de valken echt. Maar valken is een vorm van jacht. En ik heb niks tegen de jacht, ik begrijp de jacht. Maar ik heb niet zo'n behoefte om zelf te jagen. Ik heb er nog maar niks op tegen, ook niet.
Dus ik gewoon met binnen zeker met een uur gewoon nog werken. Dat zal waarschijnlijk dan een Bengaalse oer weer als alles scheidt wie ik toen gedacht heb of was. En waarom een Bengaalse oer? Omdat het best wel een indrukwekkende vogel qua formaat is. Met prachtige ogen om te zien. Het is redelijk goed mee te werken. Als dat ik bied, heb ze nog steeds in de vingerruiver erna. Dan moet ik denken aan met kinderen en alles hoe het natuurlijk komt. En hij voldoet gewoon het beste aan alles wat ik tot nu toe door in vond. Er waren gisteren ook Europese oers waren door op een gegeven moment. Maar zo'n vogel is gewoon heel zwaar. Als je de hele tijd op de airmups. Ik moet lachen, voor die keeper nu achtergeloopt. Oh ja! Dat is met zonder stert noemen die. Die heeft nog 1 veer op de voet. We hebben Stiet die lieg in de pikorde? Nee, die heeft de vosaanval overleefd. En daarna heeft ze nog maar 1 veer over. Scherm. We hebben let's een doorzoten net zoals keeper is nu. En 's morgens kwamen we aan en zoten nog maar 4 keeper. En 4 keeper gingen door het in de drood en verder was alles weg. Er zit een automatisch luxe op. Dat luxe was hij nog niet dicht gegaan. Is er een vos geweest? Of en de vos heeft zijn kans gezien en gegrepen en in de ene nacht 21 keeper weggehaald. En deze die kwamen een dag later terug in een keer met 1 stert op de voet nog. Maar die doet zich ook niet meer opsluiten op een of andere manier. Die wordt op de ganse weg rond, zo verstopt ze zich ergens, weten nog steeds niet hoe. Maar was hij maar veilig, want de voorzitter nog steeds niet te pakken gehad. En die zoekt het gezelschap op nu. Goh. Nou. En wie houdt ze ook alweer? Met zonder stert. Met zonder stert. Kijk, keeper moet hier een naam verdienen als ze een naam krijgen. Hè? We hebben even de haan met een naam.